Ten eerste is het dikje smel en ten tweede zijn de bermen die ben hartstikke smel. Voor mij komt. Ja, dit is dus het probleem. Ja. Maar even naar de kant. Maar dat bloot ik zo. En om krijgt die situatie op de Wit-Monnikswei maakt het Kees van der Bos hem zwargen. Als een vrachtwijn of trekker, een fietser of kuier voorbij wil, dan is eenvoudig wij de berm daar te liets voor. We gaan mij maken een keer een fietser hier, die onder in de sleet ligt, onder de fiets. We gaan een keer in mij maken met een scootmobiel, een Iris-vieveling die hier bij de Waldel rekken. Verleden week een vrachtauto, die man die weer met zijn routeplanner bezig. Nou, dat ken je dus heel ander, die roemt internet. En een hier of zij zo'n gaan weer wat beleefd toe rekken hier een trekker met een dumper in de sleet. De gemeente Dongeradiel is in oorlis met de bewenners en onderzoekt het dat het instellen van inrichtingsverkeer wat helpen kan. Van der Bos zocht dat liep wel eens net als een oplossing. Als je in je richtingsverkeer gaat en er is een grote vrachtauto en die maakt om een fietser heen en die fietser stapt, dan leidt die wel in de sleet. Dus het probleem blijft daarmee lieke groot. Maar wat moet je dan op zo'n stukje groen? Van der Bos zocht maar één oplossing. Nou, het mooiste is geweest om beide kanten van het dik de sleet een meter te verlenen, zodat die berm een meter breder wordt. Waarom kan dat net? Nou, dan moet de groen aangekocht worden van de eigenaar die balans lezen. En dat kost het centen natuurlijk. En om die tijd bloot het dus oppassen van grut en lietsvervier.